We zijn op weg naar de finale. Nou komt het erop aan voor Petra, Yvette en Sjoerd. Ze moeten haar beste werk eermaatje, de masterproof. Wat de opdracht krek is, dat weet ze nog net. En ik heb geen flauw idee wat we hier doen zullen. Bekibbel je? Uit 200 insturingen binnen er nog 3 kandidaten oer en een makkelijke waai wie het net. Hield dit weer in kwarte tijd allerlei opdrachten maken van exposities en zelfsportretten ta. We hadden uiterste vregen van uw kandidaten. This is what it feels like. Without you now, this is what it feels like. Maar uiteindelijk wie dat niet oors als de oer in. Want nou komt het finale werk. Miranda zal de 3 kandidaten Joert vertellen wat ze dwaan matten voor de finale. De finalisten! En ze neemt ze mij aan boord om ze te motiveren voor de zwiere klus die haar om te wachten zit. Welkom aan boord! Ja, dankjewel. Die kant iets? Ja. Dames eerst, hè? Welkom aan boord! Dag hoor. Is met mij mooi te varen. Hoi Sjoerd. Nou zeg. Hoi. Welkom aan boord. Hoe is het met uw finalisten? Ja, wel goed. Wel goed? Ja. Of schietscore je hem er wat zien noemen? Nou, wel wat hè? Weet je. Ja. Het is wel druk, hè? Ja, het is heel druk. Ja. Ja. Voor die is natuurlijk topdrukte met het werk. Ja, met mijn voor iedereen bedrijf. volgens mij wel. En Sjoerd, hoe is het voor die nog te combineren? Ja, dat is nou aan het werk, hè? Ja, poeh. Hij gaat ook. Ja. Maar hij gaat Hij wel stond goed. hier door nog? Ja. Ja? Ze gaan nog wat tijd oer en die zullen ze hut nedergaan. Want in 3 weken tijd moet het finale werk makken worden. Sneun 1 juni, dat is de dag dat de jury together met jou als jogger bepalen moet wat de beste amateurkunstenaar van Friesland is. Je bent heel benieuwd naar de opdracht, kan ik me intinken? Ja. Dat ging dan ik maar gewoon vertellen. Ja. We willen net een hele concrete opdracht maken, Jan. Oh. Want je moet de romte krijgen. Oké. En die romte mag ik nemen. Weet je met het woord muze waar komt, Nee. Petra? Betekent inspiratie, toch? Ja, Goed zo. Het komt uit de Griekse mythologie. Ja, natuurlijk. En het betekent eens van dat wat inspiratie houdt. Ja. Maar in muze zijn wij op zoek naar de beste amateurkunstenaar van Friesland. Dus het leek ons heel leuk om de finale opdracht als thema Martian Friesland als muze. Oké. Dat wordt de opdracht. Mooi. Mooi, zat Sjoerd. Dat denk je, oh jee. Ja, vaag. Vaag, te breed. Ja, te breed, ja. Maar ja, dat komt vanzelf wel weer wat misschien. Ik had alweer wat leuks bedacht. Dat sluit er gelijk alweer op aan. Friesland een inspiratiebureau. Het is een soort vrije opdracht, toch? Muze. Friesland als muze. Eigenlijk is het een vrije opdracht. Om de gedachten oer Friesland als muze wat op gong te helpen, had Miranda een gast uitnodigen. Pieter Wilkens. Het is Pieter Wilkens. Yes! Hoe is het? Ja, best. Leuk dat je er bent. Ja, vond ik.
Dit zijn onze finalisten. Sjoerd, Yvette Petra. en Petra. Ze hadden wat warm mooi thema Friesland als muze. Oké. En ik dacht van, past ik wel bij? Ja, ik doe wel eens dat, hè. Daarom. Ja, zo noemen we dat graaideroos bijvoorbeeld. Dat is gewoon, ja, wat dropt het op qua gevoel. Hè? Het graaidelaan, het platteland in Friesland. Ja. En dan het gevoel probeer ik om te zetten in muziek. Het gaat net alleen over het graaidelaan, het gaat ook over het leven. Ja. Het gaat ook over de cirkel van het leven. Ja. Hè, de groeit hierop, die vaarwaarden ben je erop groeit. Die bijen groeien weer op. En de komt steeds maar uit de grond. En dan is het ook weer in de grond. Ja. Dan was het weer in met de materie, met het graaidelaan. En bezocht de jury Friesland wel eens als muze? Ja, we staan hier lekker in de wind. En dat is eigenlijk omdat het bijzondere Friese licht mijn muze is. Oh ja, Friesland denk ik natuurlijk heel gauw aan het landschap. En dan heb ik dat al jaren negeerd eigenlijk als kunstenaar. Los van de meerskip, de taal en de humor en de zaken die het Friesland meidje. Als ik naar de kunst zocht, is het vanzelfs, dat is het landschap. En het landschap dat houdt eigenlijk in als een horizontale lijn op doek zest, is het dan een landschap. Maar wel de romte. Net het bos, maar de romte van het landschap. En mij, het landschap, vooral het lucht. Het lucht is alles bepalend. Het is aan de ene kant heel helder en aan de andere kant is het ook een beetje omvloerst. En dat komt door het water. Aan de Watkant hebben we water, maar ook aan de IJsselmeerkant. En dat maakt dat je een hele bijzondere weerkaatsing van het licht krijgt. En ja, het licht zoals je in Friesland hebt, dat heb je nergens anders. Blauw is de hemel bij, die is er de moon. Blommen ontwaait je, hier sticht het kool. En wij blijven altijd green, green als het gras. Doos jongst vol florensen, die huid zijn vet. Van eeuwig en altijd green, green als het kroos. Zo green als de leeuwen, green graai de roos. Hier in huis graai de land, hier in huis graai de land, hier in huis graai de land. Zo maakt je haar eer mijn droog, maar steen en maar steen. Ze graven haar terpen aan, zo dolle diep in haar zee. De eer gaat veroordeeld het, maar ze blijft nog maar in. De ene zo wit, de ene zo green. Als de rook van een maaitijd bent, als een schriesje gelijk, zo zit het beeld. Winkelpiek, hier in huis graai de land, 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 hier in huis graai de land. Als naast mijn tijd komt bij, treur je net lang om mij. Zil die eeuwigheid bleef altijd dichtbij. Mijn juske verdwijnen, zit in els liepenheid. In mijn veel, in eeuwige reis. Zo green als het gas hier is, zo green als het kroos. Zou me denken, mijn graai roos, hier in huis graai de land, hier in huis graai de land, hier in huis
Intussen binnen er nog 2 oude bekenden klaar om aan boord te stappen. Zij zullen de kandidaten begeleiden tijdens de finale. Hey. Nou, en herkennen je hem ze? Ik ben al Ik bekend. ben wel Karel en... Caro Kroon en Martin Winters. Hoi, hoi. Ik zal mijn bril even afdoen. We hebben jij natuurlijk Sjoen in aflevering 3 en 4. Je hebt de kandidaten vanzelfs op een voet volgen. Ja. En wij woonden net alleen nog die finale insturen. Want ja, het komt er nou echt op aan. Wat is je indruk, nota, van Petra, Yvette en Sjoerd? Nou ja, dat zij er nog in zitten verbaast me eigenlijk net. Oké. Dus dat is positief, toch? Ja, dat is heel positief. Ja. Zeker. Maar denken jullie dat je iets kan met de opdracht? Heb je al een beetje zo van, nou dat is... Maar het is zo moeilijk om te zeggen van Friesland is natuurlijk uniek. Ja, maar ik denk... Daar was ik net de volle mee bezig geweest, denk ik. Maar dat loon en ik denk ja. Nou, als decor is Ja. het broeken. Want ik denk dat dat wichtig is. Wel, in de zin van, als het opbroekt, dat het een decor is voor iets waar zelf vertellen wordt. Ja. Maar het gaat er net om, tenminste dat is mijn mening, dat ik denk van het hoeft net... het is geen wedstrijd om het unieke te vinden of zo. Van Friesland. Nee, natuurlijk niet. Want dan kiest altijd zeggen van ja, in Noord-Holland hebben we dat ook. Ja. En daar hebben we dat ook. Gelijk laten Nee. werken bij je eerste idee. Nee. Want je moet echt ervan vanuit gaan dat alles kan, zo groot mogelijk. Ja. Niet dat het groot moet zijn, maar je idee gewoon groot oppakken. En dan Caro en Martin beginnen voort met brainstormen over de opdracht. waar, ik doe het anders of niet. Of, Maar er is altijd zoveel mogelijk, dat is echt waar hoor. Ja, dat Dat klopt. is ook echt, nee, serieus. Nou ja, weggooien kan altijd wel. Ja, precies. Ja. Maar Sjoerd is al klaar? Soort of. Nee, je hebt een idee in je Globaal. hoofd, toch? Ja. Ja, hij komt sowieso met iets unieks. Maar ik heb wel daar een aantal dingen voor nodig die ik wel niet weet of het haalbaar is. Maar goed, moet blijven. En wat voor dingen zijn dat dan? Ga ik nou natuurlijk niet aan de grote klok hangen hier. Oké, maar 1 op 1 wil je het er wel over hebben? Als je niet iets van iemand weet, is het lastig coachen, zeg maar. Als jij roept van ja, het gaat goed, ja, dan is het een soort vertrouwenskwestie natuurlijk. Ja. Maar daar hoeven wij op zich het niet mee eens te zijn. Dus het is wel handig dat een heel klein, het hoeft nu niet per se direct, maar wel een beetje inzicht krijgen in wat je doet. Nou, ik ben heel benieuwd. Ja, ik ook. Traject. Ja, wij ook. Ja. De boot vaart intussen naar Wiens. Daar zal Pieter Wilkens aan een speciale versie spelen van Grijderoos. Te keren met de Frieske Jeugd Braasband. Caro en Martin nemen de 3 finalisten mee naar het Stedelijk Museum in Amsterdam. Om Petra, Sjoerd en Yvette kunstwerken te litten die inspireren kunnen om haar finale werk te maken. Mooi hoor. Ik kan hier wel dagen ronddwalen. De schilderijen van Maljevic Bigeliks. Die vertellen een soort over hoe snijkunst schenk is. In deze schilderijen heeft hij de complete werkelijkheid losgelaten. Dus het verwijst helemaal nergens meer naar wat met de werkelijkheid te maken heeft. En daardoor is het eigenlijk een werkelijkheid op zichzelf. Dus met andere woorden, hij is heel erg belangrijk geweest voor de abstracte kunst. Omdat, voorheen werden er altijd afbeeldingen gemaakt van dingen. Een soort vertaling van de werkelijkheid in een schilderij of een beeld. En dat heeft hij helemaal losgelaten. En de bevrijding zit er maar in dat ineens kunst hoefde niet meer te maken te hebben met een duidelijke verwijzing naar de werkelijkheid. Of de waarneembare werkelijkheid. Maar je kan het dus ook zelf gaan scheppen. En dat is een groot verschil met wat er daarvoor gebeurde. Eigenlijk zijn deze schilderijen veel realistischer dan een realistisch portret. Omdat dit namelijk is wat het is. En het is niet meer een verbeelding van een gevoel of van een landschap of van een... Nou, verzin het maar. Maar het staat op zichzelf. Dus het is het creëren van een eigen wereld. Die vind ik ook cool. Zo. Tjoe, hey.
heeft toch wel wat van mijn... Het is toch wel wat van mijn werk. Wat ik maak, vind ik. Ook de 3 juryleden hebben elk haar eigen favoriete kunstwerk. Ja, het allermooiste kunstwerk dat is vanzelfs elke dag weer oors bij een bepaald gevoel past elke keer weer een bepaald kunstwerk. Dat is niet een echt kunstwerk wat eruit springt, dat heb ik net. Maar ik heb wel een bepaald kunstwerk in het Stedelijk Museum. Dat is de Beanery van Kienholz. Dat is een soort container die in een ruimte stiet. En in die container heeft de Kienholz een soort kroeg maken van hout, was en allerlei andere materialen. En het toffe daaraan is dat het echt in een kunstwerk stapt. Dus het echt onderdeel van het kunstwerk hast. En roekste ik, had ik bepaalde geuren, had hij onheid. Of dat ik vieze jiske bakken lucht. En dat is, alle zintuigen worden daar prikkeld. De Beanery is echt precies het werk dat Sjoerd een soort van opstekken kan. Mooi. Heel apart. Mooi hoor. Heel mooi. Cool. Wat zo mooi aan dit werk van Kienholz is dat hij heel veel elementen heeft, maar toch is het een eenheid in beeld en ook in wat het uitstraalt en wat het vertelt. En dat zou voor jou volgens mij als advies van ons wel belangrijk zijn dat je dat ook doet. Want je hebt de neiging om ontzettend uit te pakken en dat ziet er fantastisch uit. Maar daarmee kan je ook verliezen, dat het een beetje blurry wordt. Ja. En dit werk is wel een goed voorbeeld van heel veel informatie, maar toch een eenduidig beeld. De Victory Boogie Woogie van Mondriaan. En je moet je voorstellen, toen Mondriaan zijn carrière begon, toen kon je nog niet achter de zichtbare werkelijkheid kijken. Maar dat begon te komen. De röntgen werd bijvoorbeeld ontdekt en je kon door de dingen heen kijken. En Mondriaan probeerde dat eigenlijk in zijn werk ook. Dus hij probeerde achter de werkelijkheid te kijken. Vandaar die horizontale en die verticale en die primaire kleuren. Maar op het eind van zijn leven vond hij dat te statisch. Toen ging hij in die boogie-woogie heel veel beweging stoppen. Ritme, beweging, vibratie. En daarom is dat schilderij voor mij de belofte van de 20e eeuw. Yvette stiet voor een werk van Klaas Oldenburg. Ja, we zagen deze en we dachten meteen Yvette. Oké, Ja. past bij mij. Ja. Nou ja, je ziet wel wat het is, maar het is ook helemaal leeggelopen. Het is letterlijk eigenlijk. Ja. Het is een ladder, een zaag, Ja. een emmer en een hamer. Ja. En het heeft iets heel erg lulligs. Ja. Maar daardoor... Ook weer mooi. Ja, prachtig. Ja. Nee, het is, Nou ja, je kan het ook weer gebruiken. Hè? Want wat ook altijd een beetje aan ambachtelijkheid kleeft, is een soort perfectie. Ja, dat moet ik ook heel erg... Een soort tonen van, kijk eens wat ik kan. Ja. En dit werk van Klaas Oldenburg is eigenlijk een soort, dat is eigenlijk het tegenovergestelde van. Het gaat helemaal niet om, om een soort opscheppen van, dit kan ik allemaal. Nee. Om iets er heel toevallig Ja. uit te laten zien is eigenlijk best nog wel ingewikkeld. Ik heb een heel mooi kunstwerk uitgezocht. En dat is een schilderij van Willem van Althus. Dat schilderij, dat pakt me bij de beugel. Dat is vaak de kenmerk van een heel goed schilderij. Het zei wat om mij als internationale Fries, als cosmopolitische plattelander. Het is een schilderij wat monochroon is. Het is van wit naar blauw. Het is het Friese licht. Het is het licht dat alleen hier in Friesland vangen kist. Maar het is wel het licht wat door de hele wereld herkenbaar is. In Japan zullen het herkennen en zien als een mooi schilderij. Petra ziet een film op van Arnoud Mik. Nou, wat er in feite gebeurt, het is een soort, het houdt een beetje midden tussen een ongeluk en een ramp. En het is inderdaad allemaal geanceneerd, maar het maakt allemaal wel gebruik van dingen die je normaal gesproken in de media ook tegenkomt. Dus, Ja. Maar het zijn eigenlijk allemaal elementen die ons heel erg vertrouwd zijn. Maar aan de andere kant is het de manier waarop hij dat weer in beeld brengt en samenbrengt vooral ook. Maakt toch dat het heel erg gaat wringen. Dat je denkt van waar zit ik nou eigenlijk naar te kijken? Maar de reden waarom we het ook laten zien is omdat we het idee hebben dat je heel graag iets met film of met video zou willen doen. Ja. Maar dat je op een bepaalde manier een soort angst hebt van oh jee, hoe moet ik dat nou aanpakken? En hoe
Dus eigenlijk die stap niet helemaal durft te maken. Ja, is ook wel een heel deel praktisch hoor. Dat ik denk dat ik weet hoe lang monteren duurt en zo. Maar nu zie ik dat het in 1 shot is. En dan heb je natuurlijk minder montagewerk. Dat is wel iets waarvan ik denk, dan zou het wel makkelijker kunnen. Ja. Nou, ik wilde hierop aansluitend ook nog zeggen dat het gewoon echt belangrijk is dat je gewoon echt van jezelf uitgaat. En niet van hoe gaat de jury dit vinden, hoe gaan de kijkers dit vinden. Gewoon probeer dat los te laten. Want het werkt namelijk echt heel beperkend en dat moet je echt niet hebben. Gewoon, maakt niet uit. Ga gewoon helemaal vol voor wat je zelf wil maken en wil laten zien. En scheid aan de rest. Ja, dat is het beste. Ja. Intussen is de boot haast in Wiens. Hier zal Pieter Wilkens Assen een muzeversie spelen van Grijderoos. Waar je helpt thuis ik nodig. Jouw stem telt in muze. Ze kun je mooi bepalen wat voor kunstwerk het Fries Museum omkeepje zal. Het gaat om het videokunstwerk, het Oranje Koek-project of dit krutte schilderij. Je kunt stemmen via muze.friesmuseum.nl. Er zijn al heel wat stemmen uitgebracht en ik de komende 2 weken een keer nog volop stemmen. En daarna maakt je weer bekend welke van de 3 kunstwerken aanst in het Fries Museum komt heen. En je kan ik mooi bepalen waar van de finalisten de beste amateurkunstenaar van Friesland wordt. Zodra ze klaar binnen maar hun finale werk kunnen jou stemmen op internet. Op 1 juni maakt je dan live in de finale bekend vanuit het Fries Museum waar die beste amateurkunstenaar van Friesland wordt. Maar zover is het nou nog net. Ze matten nog volop aan de gang. De Friese jeugdbraasband onder leiding van Dirk Lautenbach zit klaar om in de Tjerke van Wiens te geren met Pieter Wilkens een speciaal optreden te aan. Friesland als muze. Mooi dat thema sturen wij Petra, Yvette en Sjoerd de finale in. Friesland als muze, jonger Pieter Wilkens weet er alles van. Maar speciaal voor us finalisten het er een nieuwe bewerking maken van het nummer Grijderoos. En dat dochter nou hier van Jim. Goed luisteren naar de tekst, want het gaat ik hoe Jim. En hij docht dat tiare met de Friese jeugdbraasband. Hier in Wiens de speciale muze versie, zeg maar zeggen, van het nummer Grijderoos. Het grijs van de moon, de kleur van de bloemen, het geel van het kool, de vangsten die beelden op die eigen palet. Dol is de schijn, was tot juist maar die huis. We krijgen een nieuw leven, en zo bestaat al die doos. Als een weer verkennen, als een grijderoos, hier in ons grijdeland, hier in ons grijdeland, hier in ons grijdeland. Een schepper die het niffelt, maar stof en maar treert, maar herk wakker druk. Maar staal onderscheid, want een woord is een beeld, breekt ik stemming en zweer. En taal is echt stof, dat jouwt nog volle mee. En dat is dan machtig, mooi en prachtig gelijk, en zo blijft toch altijd. En uniek. Hier in ons grijdeland, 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 hier in ons grijdeland.
uit balans. Nou, behoorlijk. Ja. En dat krijg ik van die finale opdracht. Nou, ja, dat kan je allemaal niet bedenken natuurlijk. Just het nog zitten? Nou, jawel, maar ja, het zal wel, ja, nu ook even niet naartoe. Maar goed, ik ga wel gewoon daarop focussen. Maar eerst even. Ja, ik moet eerst even, maar ja, ik moet morgen gelijk weer werken, dus maar ik moet wel even tot rust komen. Liefde is net de keer, maar versieren is vrij. Door kleur is het leven, maar dient ziederij. Als een weer een Picasso, als een Van Gogh in het dap. Als een halve sterrenwinner, als een kak onder top. Als een plaatslichte kunstenaar, zo'n stoel het krijgt ons. Een pion voor de massa. Een graaienroos, Jerius graaidelaan. Jerius graaidelaan. Jerius graaidelaan. Jerius graaidelaan. Jerius graaidelaan. Jerius graaidelaan. Petra, Yvette en Sjoerd haken nog om er nooit te denken en kinderen om de slag. Waar maakt het beste kunstwerk? Verzien het haast maar de opening van het Nije Fries Museum een echte eigen expositie. Waar gaat nu en waar blijft beus? Dit was